Ze zijn er heel betiert bij. Een oeren van training melden de eerste fans al bij het stadion. De Veenshop draait ik al op volle toeren, maar ze zijn nog net hielendal bij de tiet. Helemaal iets met Marco van Basten erop? Ik heb het zover als ik weet niet. Er hingen buiten posters, maar die zijn op de een of andere manier al verdwenen. Dus we hopen niet dat Marco verdwijnt. In het stadion wordt in spanning afwachten, zei ik deze jonge verslagjouwer. Ik ben bij het stadion van Heerenveen en ik ga naar een training kijken. Eigenlijk de eerste training, ik vind het super om hier te zijn. Ik ga hier kijken naar het voetbal van Heerenveen. En dan het moment van San Marco. Hij komt met de spelers het veld op. Het moment dat elke nien op wacht. Er is een grote mediabelangstelling van Basten. Zelfs de Arabische stuurder Al Jazeera is er. Marco van Basten is ook in jullie gebied, op jullie doelgroep, een naam? Absoluut, absoluut. Ja, het is een grootheid in de wereldvoetballerij. Dus ook bij ons, in ons zeg maar afzetgebied tussen aanhalingstekens. Maar tegenwoordig is het dus ook gewoon overal te ontvangen. De fans binnen enthousiast, maar wat de verwachting zo belangrijk, zijn ze nou wat voorzichtig. Nou, ik verwacht hier er wel wat van, ja, maar goede trainer. Nog een spelers erbij. Dus, ik denk wat er goed komt dit jaar. Maar hij leidt het net makkelijk. Nee. Waarom net? Nou, ik ben al hier naaien en vreemd voor hem. Het moet een geheel worden. Narsing gaat voort. Asaidi gaat voort. Drie beste spelers van Heerenveen. Ja, die ben al je voet. Ja. Dost, Asaidi en Narsing. Ja. Komt dat goed? Nou, op een of andere manier wel en ik wel net. Na een uurke is de training dien en kan ik de verslagjouwer naar huis. Er zijn 22 spelers van 4 keepers. Ze gaan nou een wedstrijdje rennen. Dat was het verslag van Esmee Betten. Het was heel leuk hier.